Goedemorgen allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ben ik weer in Disneyland Parijs en ik ben hier niet zomaar. Er is namelijk een evenement voor de abonnementenhouders en als nieuwe abonnementenhouder moet ik hier natuurlijk naartoe. Ik heb trouwens een nieuwe camera plus microfoon, dus mocht ik hier de instellingen niet helemaal lekker lopen, I'm sorry, oké? Ik heb hem sinds gisteren, dus ik moet het nog een beetje uitvogelen, maar ik ga mijn best voor jullie doen. Ik sta gelijk op het parkeerterrein bij Newport Bay. Dit is ook waar ik overnacht vanavond. Dus dat is ook heerlijk. Dan heb ik morgen ook nog een dagje Disney. Ik verwacht wel dat het vrij druk gaat zijn in het park. En aangezien het inmiddels al wel openingstijd is, ben ik bang dat er veel rijen gaan staan. Maar we gaan het allemaal beleven. Het park is vandaag tot 2 uur 's nachts geopend. Dus ik heb alle tijd om het uit te zoeken. En er komen dus ook, geloof ik, als ik het goed heb, hè, ik ben hier dus nooit eerder geweest. Er komen, als het goed is, van die figuurtjes, dus van die Disney characters die je kan ontmoeten, maar meer de soort van zeldzame die je niet veel in het park ziet. En er is geloof ik ook nog extra entertainment en dingen, dus ik laat het een beetje op me afkomen. Ik weet het allemaal niet heel erg goed. Wat ik wel weet is dat velen zeggen dat het niet heel goed georganiseerd wordt, dus we gaan het wel zien. Ik ben alweer happy om er te zijn, dus we gaan lekker naar het park toe. We zijn in het park. Ik heb mijn eerste aankoop alweer gedaan. Ik heb even deze gekocht. En dit is zo'n pin trade dingetje. Maar ik dacht, ik kan hem perfect gebruiken om mijn abonnement in te bewaren. Want ik ben dat ding elke keer kwijt. Ik vind tot nu toe, ik had even gekeken, maar ik vind de wachtrijen nog wel meevallen. Ja, ik ga denk ik beginnen bij Pirates of the Caribbean. Dus aan dat gedeelte van het park. En dan ga ik daar even verder. Het is wel druk, maar tot nu toe is het te doen. Ik zag het heel leuk gaan naar Pirates of the Caribbean, maar in één keer lopen de piraten gewoon nog achter mij. Ik liep ook zo en ik denk, waarom zit iedereen zo te schreeuwen? Maar kapitein Haak liep ineens achter me. Ja, zo gaan die dingen. Hij is nog steeds 5 minuten. Ik snap echt niet waarom deze niet populairder is. Ik vind het echt een van de leukste attracties, maar hij is altijd best wel rustig. Here you go, dearie. Come on, have a nice meal. C'est voilà qui s'est qualifié. Un véritable trésor. Oké, ik heb Pirates gedaan, dus nu ga ik de andere kant weer op. Ik ga richting Hyperspace Mountain en It's a Small World wil ik misschien even doen. En even kijken wat Buzz Lightyear is qua wachttijd. Het wordt alleen wel nu al drukker, dus ik vrees echt voor deze dag. Maar ik had wel het goede idee om in de ochtend dan gewoon in het park te lopen en in de middag even naar het hotel te gaan en even bij te komen, zodat ik in de avond gewoon nog kan knallen. Want als je om 3 uur 's nachts op moet staan om weg te rijden en dan vervolgens tot 2 uur 's nachts in het park moet blijven, is dat best wel taai. Dus ik ga wel een kleine break inlassen in de middag. Dat had ik al besloten. En dan loop ik in ieder geval dat piekpunt een beetje mis. Ik denk ik ga even lekker wat eten halen. Al die kraampjes weg. Dat is toch ongelooflijk.
Waar moet ik nu mijn eten halen? Er is echt geen enkele andere plek natuurlijk. Nee, dat was wel een beetje mijn go-to plek geworden eigenlijk. Maar ja, ik moet maar verder gaan zoeken, I guess. Wat een armoe. Ik denk dat ik nu naar Hyperspace Mountain en Buzz Lightyear ga. Dan ga ik even kijken of het daar een feestje is of niet. I don't know. Nee, ik ga daar even kijken. Hyperspace Mountain, de single rider staat op 5 minuten. Dus ik ga even kijken hoe ik daar kom. Is die geopend? Nee. De single rider was afgesloten. Dus ik denk, nou wat is dit nou weer? Maar door de verbouwing van Hyperspace Mountain moet je dus nu omlopen. Ik heb geen idee wat ze bedoelden, maar ik kom er vanzelf wel. Maar het is inderdaad, het staat helemaal weer in allemaal doeken en dingen. Kijk. Dus dan moet je helemaal zo omlopen als het goed is. Als ik haar moet geloven. Nou, het ziet er niet echt uit 5 minuten, maar goed, we gaan het wel even zien. Die rij was gewoon van de normale rij, niet de single riders. Ik heb niks gezegd. Maar dan is het wel 5 minuten, moet ik heel snel mijn camera opruimen. Dus alvast een goede tip als je ooit een keer in Hyperspace Mountain gaat. Doe je haar vast, want dat is echt een lifesaver voor mij. Het verschil als ik mijn haar los heb, hoe erg mijn haar vast zit. En in plaats van als ik het dan gewoon vast heb, zit het zoveel chiller. Ik vond hem wel een beetje taai vandaag. Ik weet niet wat er was, maar ik heb koppijn. Dus ik dacht, ik ga even bijkomen bij Star Tours. Ik kan gewoon even lekker zitten, een plannetje maken. Ik vind het helemaal prima. Dit is volgens mij ook echt de eerste keer dat ik in een vlog mijn haar vast heb. Zo weinig heb ik het vast. Alleen voor werk. En Hyperspace Mountain blijkbaar. Oké, nevermind. Ik ben van gedachten veranderd. De wachttijd is 20 minuten en dat vind ik er gewoon niet waard. Sorry. Ik ben niet zo van de Star Wars. Dan ga ik even verder kijken. Ik wil even gewoon bijkomen. Weet je, even rustig aan. Oké, ik heb er compleet al. Dit kan trouwens wel uit. Waarom heb ik dit nog in? Oh. Nee, nieuw plan ook. Om mijn haar aan het opeten. Waarom kunnen mensen hier nooit lopen? Ik was vergeten hoe vermoeiend de mensen in Disneyland zijn. Oh, kind rent weg. Wat een chaos. Ik dacht dat ik chaotisch was, maar oké. Nee, het hele plan is even gewijzigd. Ik ga nu naar Haunted Mansion. Wow. Nee, ik ga nu naar Phantom Manor. Dus ik loop nu even de andere kant op. En ik wil ook iets van een zoute snack of zo. Ik heb zin in iets zouts, maar geen popcorn. Ik hou niet van popcorn. Maar ik weet even niet wat ik wil. Maar ik kijk wel even rond als ik daar ben. Wat er lekker uitziet. Het zou geen echte Jennifer vlog zijn als ik niet even mijn beklag over mannen moet doen. Ik liep langs een groepje jongens. En ik hoor ze gewoon zeggen. Oh mijn god, jij keek zo duidelijk bro. Bro, ik versta jou gewoon. Waarom kijk je naar mij? Sorry, moest er even uit. Ik ben weer oké. Jongens, er staat hier een kei. En hij zit echt gewoon in mijn nek te hijgen. Hij staat zo erg in mijn business. Ik vind het niet meer leuk. Nee, ik wil weer naar huis. Jongens, mag ik dood? Als dit nog lang doorgaat, word ik de volgende geest hier. Tu sense describing metamorphosis. Hélas, les choses ne sont pas toujours ce qu'elles paraissent. Ik sta net in die stretching room en er zit gewoon iemand vol de ander een zoutzoen te geven. Oké, we zijn gewoon in het openbaar, maar... Your presence is wanted at this ghostly ball. Des douze coups de minuit aux matines sonnantes, nous valserons ensemble, macabre débutante. Welcome, but beware of hitchhiking ghosts. Ik ga even
kijken of ze lekker eten hebben bij Coco. Daar ga ik eigenlijk niet heel vaak eten, maar ik ga even kijken wat ze hebben. Ik ben wel benieuwd. En ik heb honger. Het is weer mijn favoriete moment. Ik ga eten. Ik heb de vegan burrito genomen. Het is echt mijn favoriet van hier. Ik vind de andere dingen vaak toch wel een beetje koud. En het ligt wel altijd wat langer, want ze houden het gewoon op zo'n warmhoutplaat. Maar deze is altijd goed. En nog een heerlijke Cola Zero. Ik ga dit even eten, even bijkomen. En dan ga ik even een plan maken voor de rest van de dag. Nou ja, de rest van de dag is overdreven voor de komende uur. Oh, dit was trouwens de burrito's. Normaal gesproken 11 euro. Dus cola en dan met mijn korting was die ongeveer 13 euro. Maar ik moet zeggen, met deze burrito zit je ook echt vol. Ik sta nu in de rij om op de foto te gaan met Genie van Aladdin. Daar is die hoor. Ik weet niet of ik ooit een foto met hem heb gehad. Ik denk het niet eigenlijk. You wanna say hi to my vlog? We're here with the lamp. And the genie. 3 wishes, right? I know, I've seen the movie. I know. My 3 wishes. I don't know. I would probably wish to stay a flight attendant because I'm a flight attendant now and I love it. I mean, it's kind of like a flying carpet, right? It's so fun. And the other is, I don't know, just I would like a house, like my own house, you know, like buy a house. Alright, great. And the other one should just be to stay healthy, right? For my family and I. I think that's pretty good. Hi. You want to say hi to my vlog? Oh, you're gonna scare the children, I think. Stond echt voor 2 fucking bitches. Niet normaal. Er was toch maar iemand die had zijn priority pass, hè. Nou, dat vonden ze wel helemaal niet leuk. Maar echt, deze meiden zaten echt iedereen te beledigen op elk dingetje. Dan denk ik, laat iemand gewoon in zijn waarde. Oké, je bent in fucking Disneyland, boeien dat iemand een handtekening wil als volwassen zijnde. Laat mensen gewoon. Echt mijn bloed kookte, want ze waren ook Nederlands. Nou, ze zullen vast ook alweer zeggen, oh my god, we zijn eens aan het volgen. Maar ja, weet je, ik laat het gaan. Maar ik haat dat soort mensen. Want dat zijn precies de mensen die mij zouden pesten op de basisschool. En waarschijnlijk nu ook nog, maar nu zou het me niet meer boeien. Maar als kind vond ik dat echt heel erg. Maar dan denk ik, waarom zou je zo zijn? Oeh, we hebben in één keer Peter Pan en Wendy. Hi. Dat was heel toevallig. Maar ja, ik ga even kijken wat ik verder nog kan doen. Het wordt wel wat drukker in het park nu, maar ja, het is ook logisch dat als mensen voor het event komen dat ze wat later in het park zijn. Dus ik ga even kijken. Ik zie wel waar mijn benen me heen brengen. Kijk, zo wordt mijn bestie weer. Van de vorige vlog. Waarom probeert iedereen gewoon in mij te lopen hier? Ik haat dat. Ik vind het trouwens wel heel grappig dat ik echt elke kans aangrijp om te vertellen aan mensen dat ik een stewardess ben. Dat deed ik vorige keer al met die The White Rabbit van Alice in Wonderland. En nu deed ik het bij de Genie van Aladdin. Ja, weet je, dat is echt het enige interessante van mij. Verder ben ik ook maar gewoon ik. En dat is natuurlijk genoeg. Hi, you want to say hi to my vlog? Yeah, it's you. It's cool, right? Alright, should we take some pictures? Well, alright. Thank you. I think I saw you last time, right? Yeah. I remember your camera. I have a different one now. Really? Yeah, this one's better. Oké, ik weet niet zeker of ik het op beeld had, maar wat er net gebeurde, jongens. In mijn vorige vlog, toen ik dus al die characters ging ontmoeten, ik denk dat het dag 2 was of zo, toen ging ik dus ook Baloo ontmoeten. En toen ik Baloo ontmoette, was er een hele aardige medewerker, zo'n castmember. Ik wilde bijna zeggen crewmember, what the fuck. Maar die castmember, die zei toen nog tegen mij, oh, you got a cool camera, you got zoiets of zo, ik weet niet meer. En ik heb nu dan een andere camera, maar goed. Ik kijk zo en ik denk, what the fuck, hij is dat. Dus ik zeg zo, oh, I recognize you. En hij zegt zo, yes, you're with the camera from last time, right? Hij herkende mij dus ook gewoon. Dat is toch erg? Ik ben hier 2 keer geweest dit jaar en hij herkende mij. Waarom? Dit kan ook echt alleen maar bij mij.
Ik vind het heel grappig daar niet van, maar ja. Oké. Maar what the fuck? Oh mijn god jongens, er is weer een nieuwe. Dit gaan we natuurlijk kopen. Ik moet even kijken of ik überhaupt kleingeld heb, want ik wil niet pinnen hiervoor. Oeh. Heel cute. Even een kleine update. Ik ga nu naar het hotel, zodat ik vanavond weer terug kan komen. Want ik ga het anders echt niet trekken tot 2 uur 's nachts. Ik ga maar eens kijken of de kamer ook klaar is. Als ik dan toch in Disney Village loop, kan ik net zo goed even de nieuwe winkels bekijken. Daar heb je de Disney Style en Disney Glamour. Ik ga eerst naar de Disney Glamour, want dat klinkt wel heel fancy. Love de werkzaamheden hier. Ik ben verdomme nog net niet doof, maar goed. Oh, dat zijn die prinses dingen. Dit is ook wel grappig, maar ik denk niet dat de prijs €300 voor een tas. Oké, ik ga misschien een hele unpopular opinion geven, maar ik vind dit dus echt 10 keer niks. Naar mijn mening is dit er al in het park zelf, maar weet je, misschien is de Disney kledingwinkel wel heel leuk, dus gaan we ook nog even kijken. Oké, dit is wel cute. Een vriendin van mij is helemaal fan van Tinkerbell, zou wat voor haar zijn. Dit vind ik wel cute. Gewoon subtiel Disney. Ja. Oh, €80, dat valt wel mee. Heftig. Dit geeft een beetje Newport Bay vibes. Dit vind ik echt een vreselijke kleur. Maar ja, weet je, een pyjama van €50 vind ik een beetje onzin. Ik bedoel, je slaapt er alleen maar in, maar sommige mensen doen andere dingen in pyjama's, maar uiteindelijk gaat dat ook uit. Kijk, dat vind ik ergens nog wel grappig, gewoon een beetje fout. Ik wees echt vol terwijl die vrouw keek. Nou, mijn rating is, ik vind het een downgrade van wat er was, sorry. Daar hebben we het prachtige Newport Bay. Ik hou echt van dit hotel, ik ben al zo lang niet geweest. Maar ik vind het heerlijk, ja. Goedemorgen allemaal, we zijn weer in het land der levenden. Ik heb zo'n goede powernap gedaan. Dit was echt even wat ik nodig had. Ja, ik was gewoon echt dood. Nee, het is inmiddels, hoe laat leven we? 6:09. En het park gaat open voor het evenement vanaf 6:30. Nou dacht ik, het is niet handig om gelijk 6:30 daar te staan, want ik ga ervan uit dat er dan heel veel mensen staan. Dus ik dacht, ik maak me gewoon op mijn gemakje klaar. Kan ik ook even mijn make-up opnieuw doen, want ik zie er niet uit. Ja, je ziet het niet zo goed, omdat het een beetje donker is hier. Nee, waarom wil ik laten zien hoe slecht ik uitzie? Nee, ik dacht, ik maak even een bakje koffie, maak me klaar en dan ga ik in ieder geval richting Disney Village. En ik dacht dat ik daar dan gewoon even een frietje ga halen. Want je hebt daar zo'n kraampje en daar hebben ze echt hele goede friet. Love it. En ik heb niet zo zin om echt in een restaurant te gaan zitten. Ik heb trouwens een blaar op mijn voet, dat is niet normaal. Ik ga het niet laten zien, want dat is fucking raar, omdat het op mijn voet zit. Maar geloof me, het is echt heel groot. Anyways, ik ga me klaarmaken en dan zie ik jullie zo in het park. Ik heb alles wat ik nodig heb voor de avond. Ik heb hier heel veel moeite voor moeten doen. Dus we gaan hem zo even unboxen. Oké, dit is heel even het beste wat ik kan doen. Ik heb een boekje. Disney Sounds of Music Night. Een pen. Oh, en dat was het al. Het regent heel hard. Dus ik heb een paraplu gekocht. Oké, nou het is dus echt gewoon alleen een notitieboekje en een pen. Ik weet niet wat ik daarmee moet hoor, maar oké. We gaan het allemaal uitvogelen. Het is nu al complete chaos, maar we love it. Ik heb trouwens ook een armbandje gekregen. Hiermee kunnen ze zien dat je dus toegang hebt tot die avond of zo. Maar het ding is, niemand heeft mij verteld dat ik dat armbandje moest halen. Dus ik loop gewoon lekker, ik wandel vrolijk naar binnen. Word ik in één keer aangesproken van waar is je armbandje? Ja, weet ik veel. Ik wist niet dat ik er een nodig had. Maar goed, het is allemaal geregeld. Het was even best wel stressen, maar het is allemaal gelukt. En ik ga nu maar even kijken, denk ik. Ja, ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik nu moet doen.
Alles is gewoon 5 minuten wachttijd. Dus ik ga gewoon op een enigszins logische volgorde door het park heen. Mensen zijn ook echt heftig verkleed. Maar wel leuk om te zien hoor, daar niet van. Maar ik loop niet eens in iets van Disney. Behalve mijn keycord en mijn tas. Ik voel me een beetje underdressed. Oh, en mijn paraplu nu. Ik heb even een Mickey ijsje en een warme chocomel besteld. Want ja, je moet iets. Weet je, er is op dit moment nog niet heel veel te doen. Dus het is meer een beetje afwachten. Dus ik denk, ga maar wat eten. I don't know. Dat is wel lekker. Porté en compagnie de Cerise Calixte, la voix officielle française de Vaiana pour notre ouverture musicale Disney. Je suis prête à faire le grand saut. J'étais sur une autre planète, étrangère même chez moi. Mais aujourd'hui, je change de vie. Je sais enfin pourquoi. Je vais enfin te voir. Viens jusqu'à moi. Les vents tournent et m'éloignent du sable blanc. Pourquoi partir si loin de la maison, de nos amis et de tout ce que nous aimons? Oké, ik ga misschien weer een hater zijn, maar ik vond het echt niet... Ze zongen heel goed hoor, maar ik vond het niet heel leuk om naar te kijken. Het is ook nog bezig. Ik denk ik ga even een voorsprong pakken voor de character meet. Ik vond het echt geknikt. Ik moest ook de hele mensenmassa en iedereen haatte mij volgens mij. Ja. Kijk hoe schattig. Hi! You are so cute. You want to say hi to my vlog? No, I actually found something in my pocket. You want to see? It's not food though, but wait, let me see. If I still have it. You want to push? What's in the pocket? What is it? It's food? It's not food, but you can buy food with it. Oh. Yeah, I don't think you know how to buy things yet. You will figure it out. No. That's not. No. That's not a good idea. Maybe I should just take it back. Yeah, Might be safer. It's a good idea. Yeah, I'll be. Yeah. Thank you. Ik was fucking 2 keer zo groot als deze character. Wat is dit steeds? Kijk, ik weet dat ik lang ben, maar dit is overdreven. Ik lijk echt 2 meter naast die characters of zo. Maintenant, il ne reste plus qu'à retrouver over here with my new friends.
en faut que la faut se satisfaire du nécessaire. À coup d'eau fraîche et de verdure que nous profite la nature, quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons et toute la jungle est ma maison. Toutes les abeilles de la forêt tournent dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Et c'est bon, c'est doux. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. I've reached the top and had to stop. That's what's bothering me. I wanna be a man cub and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of moving around. Oh, boo-bee-boo. I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. You see it's true. Someone like me. Ik moet zeggen dat ik echt heel erg verrast was over die show. Ik had best wel verwacht dat het eigenlijk helemaal niet leuk was. Want ik heb ook niet heel veel met Jungle Book. Dus ik was een beetje bevooroordeeld. Maar ik vond hem eigenlijk echt heel erg leuk. Quel est le restaurant? Let's say hi to my vlog. Aww. Well, that's. I mean, we could call it the close-up. Yeah, that's fine.
We hebben hier een van de meest populaire volgens mij. Mushu? I don't know. De rij is hier heel lang. Want toen daar is Mushu en de rij gaat echt tot en met daar. Tous les peuples là-bas se mélangent, se côtoient. Oui, c'est étrange, mais hey, tant de senteurs gourmandes, tandis que tu marchandes un châle de soie ou de satin. La musique s'installe quand on suit se détale sous le charme de chaque instant. Magique, tu les tiens, et une folie viennent. To the light, I will ride, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the sky. Na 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 na. For me and round the eagle's free, I will rise, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the sky. Na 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 na. I will touch the sky. Je vais devoir m'en aller. Remember me. Tu ne dois pas pleurer. Même si je suis très loin de toi, tu restes dans mon cœur. Je chante en secret chaque soir pour que tu n'aies plus peur. Yeppa, yeppa. Ces recettes sont faites pour vous rétablir. Cuisiner et soigner sans ses plaisirs. Impressionner, oui, j'allais vous le dire. Show me. Where are you going? Don't leave me alone. How do I follow you into the Si seulement quelqu'un pouvait me montrer la bonne direction et la meilleure des solutions. Je me sens fébrile mais je lève la tête vers le ciel comme nous le faisions. Moi je fais le vœu. I won't give up, no I won't give in till I reach the end and then I'll start again. No I won't leave, I wanna try everything, I wanna try it and then I won't give fail. I won't give up, no I won't give in till I reach the end and then I'll start again. No I won't
is inmiddels 1:15, maar ik schei ermee uit. Ik ben echt op. Iedereen loopt echt als chips op mijn kop. Het is echt chaos. Ik ben het zat. Dus ik ga lekker naar mijn hotel. En dan schei ik ermee uit voor vandaag. Maar ik spreek jullie zo in het hotel nog wel even. Kijk, dit vind ik dus wel echt heel leuk. Ik hou er echt van om gewoon lekker alleen in the middle of fucking nowhere in het donker te wandelen. En dat klinkt echt als het begin van elke horrorfilm, I know. Maar weet je wat het is? Het kan. Zolang je daar niet aan denkt, is het oprecht heel rustgevend. Ik hou er echt van. Ik denk dat dat ook een van de dingen is dat ik leuk vind als stewardess. Dat ik de wereld soort van uit een oogpunt kan zien dat niet veel mensen zien. Zeg maar, ik sta soms om echt 1:45 s'nachts op om te moeten werken. En dan rij je zo naar werk en dan is er niemand wakker. En I don't know, je ziet de wereld terwijl het gewoon bijna helemaal stil is. En ik hou daar echt van. Dat is nu. Er is bijna niemand. Dat is toch heerlijk. Ja, I love it. Alleen een beetje jammer dat ik dan soms denk, ja, straks komt er inderdaad een man mij vermoorden. Het zou me ook echt niet verbazen als ik ooit vermoord word. Ik ben echt niet... Ik ben echt de meest roekeloze persoon in het leven. Maar goed, het zal vast door een Tesla bestuurder zijn. Ik ben alweer bijna bij mijn hotel, joh. Ik ben inmiddels terug in het hotel. Ik moet wel een beetje stil doen, omdat er natuurlijk gewoon al mensen liggen te slapen. Want het is 1:15. Ja, ik heb gemixte gevoelens wat betreft deze avond. Ik zeg niet dat het slecht was, hè. Absoluut niet. Het was echt wel heel leuk en de characters die er waren, waren ook gewoon heel interessant. Maar ik vind de organisatie gewoon nog niet goed. Ik hoorde dat het al verbeterd is, dus ik wil niet weten hoe het eerst was, maar het is te druk. Je komt niet aan de dingen toe die je wil doen. Ik heb 2 characters ontmoet. En dat waren ook echt de minst populaire volgens mij, wat echt top was, want ik wilde één daarvan heel graag ontmoeten. En verder heb ik dan 2 shows gezien, maar ook dat was echt strijden voor mijn leven. Dus alles bij elkaar denk ik dat het is wat ik zeg, ik denk echt wel dat het potentie heeft, hè. Maar er moet nog wel heel veel werk aan geleverd worden. Ik weet ook niet of ik snel nog een keer zou gaan. Je betaalt ook nog eens extra bovenop je abonnement. Terwijl, sorry, als ik €700 betaal voor zo'n scheitabonnement, wil ik ook gewoon alles mogen doen. Als jullie zelf een keer naar zo'n evenement zijn geweest, kunnen jullie in de reacties laten weten hoe jullie dit vonden. Want ik weet nog niet of ik de enige ben die deze tweestrijd heeft. Morgen ga ik ook nog vloggen, maar dat wordt dan weer een andere video. Dus bij deze is dit het einde van de video. Vergeet zeker niet te liken en te abonneren als je dat wilt. En wie weet zie ik je dan weer in de volgende video. Doei!